lekker te genieten. Oh, hoort je toch? Zo lekker genieten. Hé? Oh, hoort je toch, een kind? Hé? Oh ja, ja, meisje. Oh ja, meisje. Hé? Was vrouwtje weer thuis, hè? Ja, nou. Wat voor dikkie, hè? Was vrouwtje weg? Goedemiddag, lieve vrienden. Ik ben er al meer een tijd eruit, hoor. Rebecca, die is net de deur uit. Maar ik wens jullie ook een heel warm welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenbol. Ja, ik moet nou nog enkel even met Rijka er nog uit. En ze moeten nog eten, want ik denk ook eerst met Rijka uit en dan eten. Maar ze is al wel in de tuin geweest, hoor. Ja, en Kandolfi is ook aan het pieren waaien buiten, dus ja. En waarom ik mijn vest aan heb? Nou, de tuindeur die stond open en het keukenraam stond open tegen elkaar aan. Dus dat toch. En ik kreeg het koud in mijn nek. Dus ja, dan mijn vest aan. Maar die heb ik toch nodig, want het is niet al te warm, hoorde ik daarnet van Rebecca. Dus ja, dan moet je toch wel weer warm aankleden als je weggaat. Maar dat komt goed en ik ga vol goede moed. Ik moet ook nog de stad in, maar dat doe ik zonder Rijka, want ik moet boodschappen doen. En wat doe je allemaal, meisje? Maar in ieder geval, ik ga eerst met haar lopen en dan ga ik boodschappen doen. En, ja, als ik terugkom, dat zien we dan wel weer. Dan moet ik het opruimen. Ik hoef het niet al te gekke veel halen, maar ik krijg morgen bezoek. Dus even weer een gebakje erbij. En, want ik ben op koek en cetera uitgegeten, want dan haal je koek, maar daar zit veel meer in. En ja, dan ligt het te bederven omdat ik er niet aankom. Daar ben ik gewoon op uitgegeten. Dus dan kun je beter twee gebakjes halen. Dan heb je toch nog weer wat bij je koffie. En dan hoef ik voor de rest niks meer. Nee. Maar dat komt allemaal goed en er komt een meneer, die wil wel op de vlog, dus ja, dat komt er allemaal goed. Hij heet Gerard, dus ja, dan weten jullie dat alvast, dat Gerard morgen komt. En ik haal hem dus op vanaf de trein en nou ja, we zullen zien hoe lang die blijft. Ik legde maar net aan, hebben we een klik ja of nee, maar ik heb gezegd, ik wil niet hebben dat ik mijn bed moet delen met een man. Want er komt geen man meer in mijn bed. Nee, er is er maar één waar ik van hou en dat is mijn man die daar in de hemel is. Ja, en die wil ik terughalen. Maar ik blijf wel van hem houden, want ik hou zielsveel van mijn man. Ik zoek dus gewoon een leuk, lief, gezellig maatje die leuke dingen met me wil delen. En verdrietige dingen met me wil delen. En dat we eens een keer samen de natuur in kunnen. Of dit doen, of dat doen. Ja, wat maakt het uit? Ja, een wandelingetje hier naartoe, een wandelingetje daar naartoe. Gewoon gezellig. En dan ook natuurlijk vloggen. Want dat is mijn ding. Vloggen en plaatjes maken. Dus ja, we zullen het morgen beleven. Klikt het niet? Nou, dan is hij met de beste trui weer terug. Ja. En hij komt rond 11:30. Nou ja, dan gaan we eerst over de markt. En zo richting Sievert. Die weer niet op de vlog durft. Daar is een terrasje, dat weten jullie al. Want daar heb ik al een keer even gezeten. Dat was dat de terrassen open mochten. Toen ben ik een terrasje gaan pikken. Nou en als er geen muziek is. Want ik moet geen muziek om mij heen. Nee, dan word ik gek. Lekker rustig. Even kunnen praten. Gewoon leuk, gezellig. Ja. En dan neem ik gewoon een lekker bakje koffie. Moet desnoods een wijntje erbij. Ja, whatever. Ja, moet kunnen, hoor.
Maar oké, we zullen het wel beleven hoe het was. En daarna naar huis, want ja, ik moet ook weer even rusten. Want lopen, jullie weten het, en ik wil later op de dag ook weer even lopen. En dan over de dijk, even de dijk laten zien. Even lekker de zee opsnuiven. En dan even weer lopen een stuk. Door. Ja, weet ik veel hoe en wat, dat zien we wel. Hé, meisje toch, hoe het lekker hè? Oh, wat lekker te genieten. Oh, word je toch? Zo lekker genieten. Hé? Oh, word je toch, het kind. Hé? Maar oké, ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Doe het met een lach, ik ga erop uit. Ja, en vannacht. Ik heb mijn jas hier om moeten hangen, hè? Mijn winterjas, die hak aan, maar die was drijf door nat. Maar hij is alweer droog. Ik heb hem gewoon hier in de keuken gehangen. Ik denk, je moet drogen. En ik wil dat niet bij mijn nieuwe jas hebben, dus dan maar hier, oh ja, toch? Maar oké, ik zou zeggen, geniet ze, ik ga er vandoor. En ik zie jullie later weer. Tot zo meteen. Doei! Oh ja, meisje. Hé? Was vrouwtje weer thuis, hè? Ja, nou. Bart, wat dikkie, hè? Was vrouwtje weg? Zomaar helemaal weg. Ja, vrouwtje moest even boodschapjes doen, hè, ook. Ja, dat moest wel gedaan worden. En even voor Pokémon even weg, voor Pokémon Go. Ja, ook eventjes vloggen, hè? Mensen vloggen, ballen halen bedoel ik. Ja, en nou zit het te vloggen. Ja, zie maar. Goedendag allemaal. Daar zijn we weer. Oh, wat moet je allemaal? Nee, we gaan niet op tafel. Dat mag niet. Dan erom. We gaan niet op tafel. Daar beginnen we niet aan. Nou, ik heb boodschappen gedaan, maar ik had ook mijn portemonnee weer mee waar mijn verjaardagsgeld in zat. En jullie weten, ik had al een nieuwe zomerjas gehaald. Maar er zit niet een fatsoenlijke sluiting in. Dat is een overslagjas met een ceintuur. Die wil ik echt voor net houden. Ja. Ik heb nog twee jassen, maar dat is niet nieuw. Mijn kringloop. Maar het maakt niet uit. Nee, helemaal niet. Een hele mooie, lange, groene. Wat is het eigenlijk? Beige ook, maar dan, ja, beige groenachtig, weet ik veel hoe jullie dat kleurtje noemen. Maar ja, hij is ook lang. Zo. Ja, dat is een soort lengte. Nou, die gaat zo meteen ook aan de kapstok. Moet dat dingetje eraf. Dat is maat 42 deze. En dus, hij lijkt heel wijd, maar dat is het model. Er zit een rand en onder die rand zitten koordjes en die moet je dan aantrekken. En dan heeft nog een echte regenjas. Dus met capuchon, die kan ik er ook afhalen zien nou in ene. Oké, dat is toppie. Maar dat is ook wat langer. Ook dus, dat zandkleur laat me zeggen. Nou, ook een lange jas. Ja, maatje weet ik veel. Maatje 40 staat erin. Nou ja, kun je nagaan, het past allebei ruim schoot. Dus ja, dat hang ik lekker op. En dan vind ik mijn skibroek die ik nog steeds niet pas, die ik met een elastiekje bij elkaar moet houden. Kan ik dan opvouwen en hierin doen. Dus, nou, wat hebben we nog meer? Dat is gewoon boodschappen. Nou, die zal ik gelijk maar in de vriezer doen. Ik zou eigenlijk frikadellen meegenomen hebben, maar die waren er niet. Ik denk, nou, ik wil toch wat bij de patat morgen. Ja. Dus, dan maar hamburgers. Dus ja, je moet toch wat? Of niet dan? Zo, wil dat? Ja, dat moet ik willen op een of andere manier.
toch hier in. Oh, van iets. Ja, dat moet willen. Kan dat? Nee, dat kan niet. Hé, ik dat balen. Zo dan. En dan wat nog meer erop van dat garel. Nee, want dan past hij daar niet onderdoor, denk ik. Nee, dan gaat het aan het scheef. Nou, ik moet het voor een andere manier zien te doen, want dat wil zo niet. Nou, dan heb ik nog meer brood. Dat gaat daar ook bij in. Dan kan ik even zo. Dan doe ik even ruimte maken en even anders, omdat ik het wel daar in kunnen. Frikandellen. Hamburgers. Deze kan er niet in. Een kleine zo. Zo. Dan denk ik dicht. Dat moet dat. Op een hele andere manier eruit te creëren. Hierheen. Ja, zo ben je dus bezig. Hier weer hierheen. Zo. Die dicht. En dan moet die open. En dan kan deze hier open. Zo. Klaar. Een hoop geschuif en een hoop lawaai, maar je krijgt het wel voor elkaar. Ja, nadenken. Ja. Nou ja, uiteraard. Een bounty. Ja. En een kippie gaat de kast in. En tampoesje. Ja. Lekker, lekker. Ja. Oh ja, dat is nog vlees. Nou, zet ik dat hier neer. Oh ja, dat kan ik nog eten. Oh, ik heb vanavond nog wat eten. Nou, ik heb voor nu een slaatje ook, lekker. En vanmorgen ook twee slaatjes, lekker. Ja, en ik heb nog de kaas. Vanmorgen, ik heb nog worst vanmorgen. Nou ja, een corona. Lekker en chippy. Zo, dan kan die weer dicht en dan heb ik toch koude handen. Alleen nog maar van die koelkast en die vriezer. Ja, kennen we dat? Mooi, ik ga lekker aan de gang. Ik ga ook renderen nog. Ik heb nog heel wat te doen en ik heb pijn in mijn arm. Zo nemen, het schiet er zo in. En het is mijn rechter, die is ooit gebroken geweest. Kennen jullie dat? Oh. Nou ja, het zal maar weer overgaan voordat ik een oud kereltje word en dan maar niet. Ja toch? Ja. Ook had ik onderweg een WhatsAppje gekregen. Die zal ik ook even bekijken van wie dat is. Ik heb zoveel wezen, ik niet weten. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van alles wat jullie doen gaan. Ga ik ook doen. Onder andere de spullen opruimen, jassen ophangen, broek opvouwen die aan de kapstok hangt. En in de kast doen. Dus het komt allemaal goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, tot later. Doei!